Welkom, dames en heren, in het laatste deel van deze gimma. Wij zijn aangekomen in chapter 7, waar wij constant van gedaante verwisselen in vreemde wezens. En geleerd hebben wat het woord Gibbous betekent. Dat is namelijk de maan in de laatste stand voor de volle maan. Wat vanavond is trouwens ten tijde van de opname. Volle maan. Ja, dus we kunnen even kijken naar de maan. Apparently that's what they call a gibbous moon. Kijk. Almost completely visible, but not quite. Kijk, weer wat geleerd. Ja. En deze chapter die heette Point Nemo. Of Nemo Point. Nee, Point Nemo. Bizarre moss. Dan kan hij niet meer praten natuurlijk. Hij loopt wel leuk. Archway. Wish. Weird archway. Oké, wat gebeurt er nu? Oh, I can't pass through for some reason. misschien wel in een andere vorm. Misschien wel in een andere vorm. Misschien Kitty. Kidde. Kijk. Oh, yo. Hier ook Kitty. I can't pass through for some reason. Oké. Oké. Maar nu kan ik er wel doorheen. Dan wel. Huh. Made it through. Come on, Kitty. Kitty en ik zijn verbonden. Hier kon die kat niet heen. Kunnen wij hier dan doorheen? Something's stopping me from passing through this arch. Eerst weer Kitty. I can't pass through for some reason. Misschien in de vorm van beest. Squid vorm. Something's stopping me from passing through this arch. Misschien in deze Pixel. vorm. Something's stopping me from passing through this arch. Nou, we zitten hier bovenop. Allemaal planten, dingen. Je zit hier tussenin nog iets. Lava, Kitty. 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 I can't pass through for some reason. Kijken. Nou, heb ik nog items. De Necronomicon. Zullen we die erin gooien? I feel some kind of weird vibration from the book, but I don't think I need it here. Nee. I don't know how to describe it, but it looks both painterly and pasted on. Really strange stuff. Dit beeldje hier lijkt wel op een kat. Archway. Horrible archway. Praten met Kitty? Hey. Kitty, help me out. How do we get past these arches? It's got to have something to do with this morphing business. Ja, dat denk By ik the ook. way, I've been meaning to tell you. I think I feel the Necronomicon vibrate. Maybe it's just you shaking in your pants? Maybe. Shaking in your pants. Still mad about being humanized? Very much so. Okay, just checking. Oké. Deze vorm hadden we ook al geprobeerd, hè? Misschien- Alleen die laatste niet. Oh, we moeten hier in die gekunstelde vorm natuurlijk, door de kunstelige dingen. Kunstelig. Ja, mooi man. Kijk. Ja, lekker. En die Maar dus laatste is kat een was- horrible archway, daar moeten we als monster doorheen, denk ik. Maar kan dan nu die I kat can't wel? pass through for some reason. Hè? Die kat blijft dan daar. Ja, prima. Kijk, daar is de pixelated archway. Ja. Kom, jup. Ja, kijk. Monstrous archway. En hier is dan de pixelated archway. Kijk. Lekker. Maar Kitty kan niet mee. So, at least we're putting this insanity to use somehow. Ja, inderdaad. Just keep going, please. Oké. Daar kunnen we in. Zonder Not Kitty. going further without Kitty. Helemaal niet. Ja, Kitty, hoe ga je mee dan? I can't pass through for some reason. I can't pass through for some reason. Oké, hoe gaan we dat dan doen? Moet ik de Necronomicon weer op Kitty gebruiken dan? Dat is het enige wat je hebt, toch? We kunnen hier verder niks... Nee, we kunnen ook niet Something's terug. stopping me. Moeten we eerst weer wachten tot we teruggeteleport zijn? Nee, we moeten eerst weer pixel worden en dan kunnen we er weer doorheen. Ja, dat bedoel ik. Dat we teruggeteleport zijn in pixelfiguren. So, Yeah. at least we're putting this insanity. Just keep going, please. Hoe gaan we Kitty meekrijgen? Hier moet ik de horrible archway door. Hier is verder ook niks. Oh, dit is echt zonde van mijn tijd, jongen.
Dat we moeten wachten tot we getransformeerd zijn. Dat is echt... Ja. Irritant. Kan je Ja. niet zo goed tegen. Maar niet uit. Je kunt ook 4 keer van je paard vallen in 1 minuut. Sowieso. Kitty? It's Kitty, my cat. She talks now. Ja. Your cat? Just a figure of speech. Misschien moeten we die kat gewoon in onze zak doen. Nee, dat kan niet. Kitty, help me out. How do we get past these arches? It's got to have something to do with this morphing business. Huh. By the way, I've been meaning to tell you. I think... Maybe it's just you. Dit hebben we al gehoord. Hm. Hier moeten we de... Ja, deze. Ja. Is hier nog iets vooraan wat we kunnen oppakken? Nee. Alleen Remains of Strange Architecture. Ik ga de Necronomicon op Kitty gebruiken. Kijk. Lekker! Whoa. Popboy! It's a mini squid. What the heck did you do, Kerwin? It worked. The Necronomicon actually worked on you. Did you think I wasn't going through enough already? Look at me! I know. Mooi man. But this might be Ja. helpful. Nou, we hebben het wel al ontdekt hoe dit werkt. Maar nu moeten we die Kitty dus eerst in die artist veranderen. Gaat het ook automatisch? Nee, dat moeten we handmatig doen. I hate you, Buzz. Good to know you stay the same regardless of definition. Is dit? Echte Oh, no. kat. Ja. This is insulting. No, you actually look kind of cute. Shut up, you monster. Nou, Kitty, lopen. Dan doen wij dat ook. Behalve als ze nu weer verandert, net als Kitty er doorheen is. We moeten weer 1 uur wachten. Nou, kom mee. Well, at least you can turn me back to normal. Nou, daar ben ik wel blij mee. Lekker die slurploopgeluiden. Slurploop. Ja, ik verander weer net terug. Oh, Mooi man. ja, dit is helemaal niet mooi. Och. Dit is het verschil tussen die video's van 3 kwartier en van 1,5 uur. Ja, dat klopt. Kom op, Kerwin. Terug veranderen, jongen. We hebben niet de hele avond de tijd. Eigenlijk wel. Ja, ik wil het zeggen. Ik wel hoor. Nou, dan moet de Kitty in pixelated veranderen. Heel goed, Kitty. Lopen. Wij ook, maar dat gaat weer te lang duren. Kom op, waar is mijn indicator hier? Ja hoor! God! Oh. Something's stopping me from passing through this arch. Wie heeft dit zo getimed? Welke game developer? We gaan straks die naam langs met game developers. We wijzen 1 zondebok aan. Ja. En die heeft dit gedaan. Archway design. Er moet iets in staan in de lijst. Oh. Hebben jullie ook klachten over de archways? Laat het weten in de comments. So, at least we're putting this insanity to use somehow. Just keep going, please. Nou, we zijn eruit. Hoppakee. Hier is een beeld weer. It's like this stone thing with holes in it. No. zie je. It's Whoa. called a steel. How do you know these things? It's called a steel. I can't reach that high up. Kitty kan er wel in. Hey, can you try and see if that thing activates? I don't think I have enough limbs. Ja, maar wel als jij een beest bent. Precies. Hey, can you try and see if that thing activates? Tuurlijk. Hier is. Oh, lekker. Iets is geopend.
Ik denk een deur. Oei, joh. Oh, alles opent. Er zit een beest. Of een man met een mes. Een zwaard zou ik het noemen. Nee, het is geen zwaard, het is een dolk. Oké. Wat jij wil. Hij heeft zijn eigen arm eraf gehakt. Dat lijkt het wel op, ja. Dat lijkt het wel op. Dankjewel, Kitty. Repulsive, but pretty darn useful. Sowieso. Statue sword. Oké, Marjolein. Oké. Nee. Statue holding sword. Nee, heel goed. Timestampje. I think she's helped enough in here. I don't know how to. A pretty badly damaged statue of a humanoid holding a sword. Oh, Humanoid. Maar goed, we kunnen er verder niks mee, lijkt het. Een branch. nee. Kitty, kun je die pakken? Nah, there's gotta be another way. It looks pretty firmly attached to the spheroid. Spheroid. Broken spheroid. I have no use for it. Kan Kitty daarin? I'm not having her climb in there. Nee, we moeten denk ik eerst doorlopen. Dat kan ook, dus dat komt mooi uit. Oei, joh. Oh, what the heck is this now? Huh? Ever-changing scenery. Fiery pits, alles verandert. Kijk eens. We kunnen hier doorlopen. Hier is Fourth Magic Circle. Oké. Wat? Oh, kijk. First, second, third, fourth. Nou, laten we met de eerste beginnen, denk ik. Of niet? Nothing I can do about it. Kan ik daar naar boven komen? Nee. Nee. Kan ik hier oplopen? Moet ik hier onderlangs? En dat kan ook niet. Ik kan alleen maar die fourth komen en ik kan hier naar links gaan. En laten we dan eens even kijken naar die fourth magic circle. Daar kan ik naartoe lopen namelijk. Oh eens. Doesn't seem to do anything by itself. I think we'll have to work together on this one, kiddo. All right, I trust you. Er zit een... Maar nu I'm kun je officially in bovenlangs. full collab mode. Wat zeg je nou? Nu kun je bovenlangs. Hoe dan? Moet Kitty daarin? Oh nee. Ja, Kitty teleport. Kijk. Maar je komt ook hier weer uit. Kan ik Kitty naar de eerste sturen? Oh ja, ja. Ah. Dit is gewoon allemaal teleportation. Oké. Kan ik hier opstaan? This wretched world prepared for him? Oei, joh. Not likely, not likely. We zien ook alleen maar die cirkels, verder niks. Als ik nou zeg, ik pak cirkel 1. Activeren. Cirkel 2. Nou, activeert degene waar we staan. Als ik nou zeg, ik wil deze activeren en cirkel 3. Dan heb ik die twee armen waar we kunnen lopen, lijkt het. Ik dacht, we blijven die stilstaan, maar dat doen ze niet. Nee. Hier is ook verder niks. Kan ik hier nog naar rechts lopen als ik naar deze toe ga? Nee. Nee. Kunnen we iets met die magic circles? Kan ik daar de Necronomicon op gebruiken? Of zo'n cirkel. Zullen we dat eens proberen? It's weird. Feels like I'm imbued with the book's power. I think I can activate it myself. Maar dan moeten ze gewoon allemaal A geactiveerd zijn magic-looking dan? circle on a relatively normal-looking island. Wat zei je? Ze moeten allemaal geactiveerd zijn en misschien ook in een bepaalde volgorde, denk ik. Oké, als ik naar Maar de hier- een gaat ja. uit. Ja, als ik naar de een ga, dan gaat de ander uit. Cthulhu, vertijden. Ik wil hier op gaan staan, maar dat kan niet.
Maar er gebeurt iets met die sterren als je ze activeert, of niet? Oh nee, het lijkt zo. Is dat misschien wat je moet maken? Die en die, bedoel je? Ja. Ik zie niks veranderen bij de sterren. Nu komt daar Nee, in één keer- dat leek zo. Dat is gewoon hoe dat ding draait. Maar ik heb de indruk dat daar iets mee is. Ik kan ook niet naar die sterren kijken. Nee, snap ik. Hier weer eens naar binnen gaan. Wat was hier binnen ook alweer? Alleen dat standbeeld, hè? Fiery pits, ever-changing scenery. Maar daar lijken we niks mee te kunnen. Ik kan er naartoe lopen. Naar de ever-changing scenery. Nothing I can do about it. Misschien moet ik hier inlopen als pixelman. Omdat dit... Idee. Wat? Dat is een idee. Nu ben ik een pixelman. Nothing I can do about it. Nee. Much like myself, everything is shifting between these four states. wait with I'm cool with one of them. Oké, ik ben eruit. Ik denk dat ik eruit ben. Als ik zo'n ding activeer, ik moet alle cirkels activeren terwijl ik in mijn normale staat ben. Zodat alle special sceneries ook in de normale staat komen. Oh. Denk ik. Dus ik moet eerst wachten. Kitty moet ik ook normaal maken. Kijk, nu ben ik normaal. Als ik hem nu activeer, dan wordt hij iets normaal, denk ik. Ah, dat is het, ja. Dan zeg ik, Kitty, wat moet er nog meer normaal worden? Dit is nog pixelated. Kitty, maak jij dat als normaal? Gebeurt er iets? Ik zie niks gebeuren. Nee. Of het moet niet Hier gebeurt normaal iets. zijn. Ja, maar hij zei net, Maar misschien... I'm comfortable in only one state. Oké. Maar moet je dan misschien niet binnen weer gaan kijken? Is er dan iets met die man met die zwaard? Die man met die zwaard. Ja. Kijk, hier verandert nu iets. Ja, ik zie het. En wij zitten nu in de normale staat. Ja, ik ga even kijken bij die man met die zwaard. Die zwaard. Oké. Nee. Niks. Het is ook het enige wat hier is. Branch, couple of beings, dat is nieuw. Beings. I think she's helped enough in here. Oké. Looks like a statue of two strange-looking beings. Of kan ik dat ook met de Necronomicon veranderen? They feel unchangeable. Kijk, de statue kan ik veranderen. Wow. In pixels. In een No. echte man. In een rare zeemonsterman en een laat Hey, zwaard zwaard vallen. valt. Oh, lekker. Altijd Daar, praktisch. daar kan ik Een die zwaard. branch mee afhakken. Ja. I won't risk destroying it. Oh. Oké, dan gaan we die eerst even omzetten. Wat? Hij is eraf gevallen. Hier ligt hij. Blocky branch. Kunnen we die sfeer ook nog veranderen met de Necronomicon? There's a definite vibration, but I don't think I need it here. Nee, oké. Die They beings. feel Nee. unchangeable. Dan moet ik waarschijnlijk die items neerleggen bij dingen. Want we hebben nu een blocky branch en een normaal zwaard. En volgens mij heeft elke sfeer... Kijk, dit is de alien sfeer. Ja. Elke Dat sfeer is heeft het. zijn eigen... Ja. eh, En je hebt ook een kat, dus die kat Biome. heeft een bepaalde vorm. Ja. Lekker. dus blocky is hier rechtsboven. Dit is blocky. Third magic circle. Ja.
Dus daar gooi ik de blocky sword neer. Blocky branch. Blocky branch. Don't think that would help. Ja. Waarom niet? I won't Moet je even misschien try zelf it. ook blocky zijn dan op dat moment? Don't think that would help. Dat lijkt niet te kunnen. Wat zou dit dan zijn? Normaal. Nu ben ik blocky. Don't think that would help. Nee, als ik zelf als blocky op blocky ga staan. Kun je iets anders met die branch? Ja, wat zou je er Dus moeten sword en de branch kunnen daar samen No Ja. need mee. to cut it up. No need to cut it up. Oké. doen? Oké. I won't even try it. Nee, dit lijkt niet te helpen. Don't think that would help. Nee, dus dan schieten we niks meer op. Kan ik ze in veranderen in mijn inventory? Book's already done its job on it. Let's not cut the book up now that we can finally use it. Oké. Dus we moeten hier wel iets mee. Fiery pits. Dit ziet eruit als een fiery pit. Kijk, hier, dit klopt niet. Rood en geel. Dus daar heeft het wel iets mee te maken. Mhm. Kijk, Kitty is nu normaal en dit ding is ook normaal. Kijk, wit en wit. Mhm. Ik ben pixelated, dan ga ik naar deze. Is ook wit en wit, want het klopt. Zagen we net. Kijk, Oh, hey, I we hebben think I got it. een verbinding Got it. gemaakt. I still Ah. don't get it. It's the states. The states need to fit. Come on, we got this. Dan gaat nu met een squid vorm naar die andere. Ja, nu moet ik eerst Kitty veranderen. Kitty is nu een squid. En hier moet ik zijn dan deze Weird. artist. Ja. Deze artist. En En ik zie Nu al denk wat ik, ik ja. zie al wat het gaat worden ook. Zie je ook wat het gaat worden? nee. Ik zie denk ik iets anders. Wat zie jij? Ik zit nog steeds naar die sterren te kijken. Wat ga je doen? Ik ga alles met elkaar verbinden wat er te verbinden valt. Oh, Dus ik wacht weer tot ik zelf... Jij ziet niet wat het gaat worden? nee. Kijk. Maken we weer een Hè? verbinding. Oh, het zwaard. Nee, Nee. ik snap niet wat je bedoelt. Dat merk ik. Maar dat maakt niet uit. Nee, dat maakt Ik niet zal uit. ook mijn dom momentjes wel timestampen. Ik wil eerst weer die pastelgast worden. Dat ik hier kan staan en ik deze verbinding kan maken. Stel gast. Niet goed? Nee. Je ziet nog steeds niet wat het wordt? Nee. Normale Kitty. Hè? Ik moet hier alienman worden. En dan hebben we alle verbindingen gemaakt. Je ziet het echt niet? Rule Ja, ik day, zie- where all is done and undone. Kom, word alien. Kijk, nu is hij compleet. Ja. Je ziet niet welke vorm we gemaakt hebben. Ja, een driehoek, maar dan nog. Waarom weet je dat dan? Dit is het logootje van de Butcher, wat we in die slaapkamer gevonden hadden. Oh, ja. Dat was ik oprecht kwijt. Ik zag het bij de eerste 2 lijntjes. Nou, Even flexen. Mhm. Goed hoor. Hier moet die tak in. Mhm. Hier moet die tak in. Hoezo is dat grappig? Gewoon hoe je het zegt. Hier gaan we weer hetzelfde doen als net. Ik ben een alien. Ik sta op alien vakje. Kidde is een normale kidde. Die moet daar.
Oh, Kitty is gevangen. Kitty? Kitty! Dit Are is you dead? vervelend. Are you alive in there? Hey, Schrödinger's cat. Schrödinger. Oh god, are you okay? Ja, Can you inderdaad. breathe? What do we do? Yeah, I can breathe all right. There are mechanisms inside this thing. Hoe? That's good to hear, because I see nothing on my end here. Er ligt Can't wel een let me lijk slow daar it rechts. down, Buzz. Try and figure out your way forward while I work on this. On it. Brandt in één keer licht daar rechts. Pile of bones. Nou, eens even kijken. I don't want them. Hey, These are the final words of Captain Johansson of the Alert. I don't have any kind of recording device. I only hope this ungodly place with all its strange magic will somehow retain my last utterances. heeft die man even geluk. Whoever you are, Yeah. if you can hear this, know that this wretched place you've made your way to must be wiped off the face of the earth. That is what me and my shipmates on the Alert came here to do. Once we deciphered the sign, we left Oslo for Point Nemo with a ship full of explosives and fuses, hell-bent on destroying this island where the evil book is at its most powerful. I won't waste my breath on my exploits concerning the Necronomicon. If you are here, you must be aware of the generations it has tricked into playing its awful roles, and then led here to be made to disappear. Oeh. When we embarked on this journey, Mensen we knew willen ons full laten well of the dozens verdwijnen. that have failed before us. However, we have accomplished more than any of them. This horrible island is surrounded by active underwater volcanoes, and I can only hope that we've managed to rig them all to explode to trigger their eruption. We have started with the detonator on the highest mountain peak and worked our way down. It did not come without sacrifices. The crew was driven crazy by the monstrosity of what they kept transforming into. By the time we were setting charges underwater, myself and First Mate Green were the only sane men left. That's when we saw it. My God, we Saw had found it. more than we had bargained for. The thing that should not be. We were driven mad with fear. I fled in terror Hoe heet and die ook weer? somehow clawed my Afluga. way into this hall. I am probably on the side of the island we had not explored, and I see no way out of this hall where my bones will find their final resting place. I can only hope that Green set all the fuses before he lost his mind. Or his life. If someone ever hears this, the detonator on the highest peak, bury this place and the horror that slumbers beneath. Nou, dankjewel, Nou. kapitein. Komt goed. Knot. Oh no. Some kind of knot inside this big stone slab. Oh nee. We hebben een zwaard, jongen. We snijden gewoon kapot. Niks knot. Hup. Desperate times call for desperate measures. Oei, joh. Ja, we gaan helemaal niet moeilijk puzzelen, jongen. Gewoon kapot slaan. Wat denk je zelf? Ja, jij zei, oh nee, jij wilde puzzelen. Kitty, can you hear me? I've opened this door. We can keep going now. You can keep going. This contraption is way more complicated than I had anticipated. Go on ahead without me, Buzz. What do you mean? I can't just leave you behind trapped like this. Didn't you hear that ghost thing? All the volcanoes around here are rigged to blow up. Just go, Buzz. Find the butcher. Dawn and Peace might need you. I'll be okay. I'll try to make my way out of this trap. Kitty, I Waarom was can't. oké met een hoofdletter Just go geschreven? already. I'll be okay. Ik heb geen idee. Be careful, numbskull. Kitty, Numbskull. I love you. Oh, Aw. Out of here, Kerwin! Nou. no. Whoa, I did not expect Nee, this inderdaad. here. What in heaven's name is this place? How can all this be here? Foto. Dit is de sign. Dit is de crystal die we hebben gezien, de Necronomicon. A framed picture of an unusual crystal. I don't recall ever seeing this Nee, before. die heeft Don Archetype I'm leaving gezien. everything as it is. This looks just like Olmstein's sign, except there's a crazy amount of lines connecting tens and tens of dots all over the place. Oké. I know what that is. Why it's framed and on display, that's a different story. This is straight up bizarre. There are framed pictures of some objects I've come across ever since this whole adventure began, like the exploding package and
Priscilla's doll, but also of others that I don't recognize. Ja, dingen die Don Archetype heeft gezien. Central Open Book. Oké. Whoa. The title of the book is A Storm Over Fishmouth. What? Should I look deeper into this? Tuurlijk. While on an antiquarian tour of an isolated fishing village called Fishmouth, a man called Robert Olmstein has an unexpected revelation. Olmstein? Robert Olmstein? What does this mean? Let's see what this page says. It had all started with the strange fishiness of the local populace, but now it was clear. There was more, so much more to this. It was as if whispers of dark ancient legends, revelations of unfathomable ancestry, madcap globe-trotting adventures, and the ever-present threat of slumbering horror were all coming together into one blood-red line under the watchful eye of the Necronomicon. Blijven lezen. Holy hardcover hermetical history. I've stumbled onto something big. I'll just keep reading, I guess. These stories are too dark and beautiful not to come to life, uttered Olmstein with an enigmatic smile. Even the one ending with this world's complete destruction. There is no story if there is nothing at stake, came Olmstein's answer. The roles are set, the actors will come and go, and we will be here, watching. And controlling it? Sometimes, when the time is right. Why not make it always? Always. Where is the fun in that? And he let go of the book, watching it drop in slow motion into the crowd below. The end. Oké. Whoa. The title... What? We beginnen weer opnieuw. Ja, oké. While on an antiquarian... Het is hetzelfde. Oké. Earth and Moon Apparatus. It's the Earth with a moon on a rotating arm attached to it. I'm leaving everything as it is. Oké, dan gaan we maar doorlopen, denk ik. Hè? Do I really want to go already? Haven't looked at everything in here and who knows if I'll ever get a second chance. Oké. Maar we niet naar Huge Portal. Oké. Huge porthole looking into a greenish abyss. There's something off about it though. Something off about it. Wat heb ik nog? Alleen de nek. Wat is daar linksonder dan? Rather not. Wat is daar linksonder? Leftmost open book. Ah. It's a book about ancient folktales. It's open at Transylvania, Romania. Huh. This page describes the Muara and Azor myth. Weird. Dat hebben we meegemaakt, hè? This next page is about the castle and I think Vlad's ancestors. And the masks. This can't be a coincidence. It's... Oh, hij is weer rond. 3 empty frames. Looks like there used to be pictures in these, but they're gone. Dat hebben we gezien, dat hebben we gezien, dat hebben we gezien. Huge Portal, daar was iets bijzonders mee, zei hij. Hè? Hey. Oh, hier kunnen we iets mee. We kunnen kijken. Zie je het? Ja, ik zie het. Maar de stand van de Maar maan. dat is dat... Ja. Oké. En dit is een kaart. Dat is de boek. Dit zijn allemaal personen. Dit is een tekentje. Dit zijn personen. Dit zijn ook personen. O jee. Hier moeten we uiteindelijk iets mee, denk ik. Dat zijn wij. Ja. Ik heb een achievement gekregen voor al deze dingen doorbladeren. Al deze dingen doorbladeren. En waar ging dit allemaal naartoe? Het feestgedruis. Die toren. Die paardenkar staat er ook nog steeds. Oké. En dit zijn gewoon locaties waar we geweest zijn. Ja. En dit waren alle standen van de maan.
Oké. Hier lijkt me verder niks te kunnen op dit moment. Zie je rechts ook nog een boek? Ja, rightmost ook een boek. This book is called The Case of Basil Dexter Kerwin. Kerwin. Basil Kerwin, a bookish nobody counting the days away behind his office desk, unveils a century-spanning relationship between himself and a wizard named Corvinus, and tries to avoid slowly transforming into something he detests. The pages are all crossed out and scratched over. It's hard to make out anything more. Corvinus? Oh no, I'm starting to feel faint. I've had enough. I'd better move on. Oké. Doen we dat? I'm out of here. Dawn and Peace need me. Goodbye, strange room. Hey, filmpje. Hey, dat beest is gesumd. Ja. Like a moth to the flame, you finally made it! The carrier. Right on time. Oh, wij staan hier ook met z'n drieën hieronder. Ja. No, no, no. That is where you are wrong, little zealous fly. It is not Het is him een carrying machine. the book. It was always the book Dat carrying beest, zie je? him here. Ja. Nonsense. We were always right on your Ricky. tail, butcher. Oh, because En you hij heeft ook chose to, een right? robotische benen. Adore. But enough about that. Hand over the book, carrier. Or what? Or I constrict those electricity fields and zap your friends just like the bugs that they are. Ja, dit is wel goed. No, I think I'll use it to bend reality to my will. We both know it does not work that way. It already worked once. Do I have to spell everything out for you? It worked once because it was written that it would. You had no say in this. The book chose the role, and now it returns to me for its final performance. You're insane. Zou die persoon iemand zijn die we kennen? Olmstein, or whatever he's calling himself. We're all just actors in his little production. Until you hand the Necronomicon over, that is. Production? Like a play? You have not caught on yet? Tough. I have no time to lay it out for you dimwits. Book, now. Book, nou. You owe us an explanation. I owe you nothing. Hij heeft geen hoofd. But it trouwens. really is simple, little fly. You are all prisoners in Olmstein's web of fiction, Inderdaad. while I will claw my way out of it. So what's the book for? A fine seeker you turned out to be. It is the magic wand in the illusionist's toolkit. This thing called Olmstein likes his stories. He simply set loose the magic wand into our boring world and watched it turn myth into reality. So many possible storylines he planted seeds for. The carrier, the seeker, the protector, the beast. Same roles, different actors. Dat zijn de So logo's much die net more in, fun die, when in you het raam defy stonden. all laws of nature and existence. Give me the book. What will you use the book for? The crowning achievement of my life's work with flesh and blood and metal. Breathing life into one of Olmstein's favorite characters. Ja, Kuffa. Ja. The half-goofa? The meal those esoteric order idiots thought they'd sacrifice to Dagon? It goes by a much simpler name. Ya Cthulhu! Cthulhu. He who dreams at the bottom of the sea, awaiting his awakening. The perfect triangle. The huge pair of wings you dug up in foreign Maris. The first angle. Wings of the dragon. The oversized kraken you raised in Fishmouth. The second angle. Head of the kraken. You. The third angle. Iron will of man. You're just mind controlling some poor Frankenstein creature, you psycho. Part man, part kraken, part dragon. Made one by the Necronomicon. Een vreemd And beest. now, the moon is right. The moon is right.
Want het is een Gibbous moon. Aha. The moon is right. Oh, Olmstein. Fine bunch of actors you were dealt this time. They have seen all and understood nothing. No, wait. Olmstein, the moon, the Necronomicon, the Kraken. I think I'm starting to understand. Are you now? Wat zullen we doen? Ik zou die laatste doen, dat is waar ik ben. What am I saying? Nothing makes sense. Pathetic. No, wait. Dankjewel Merlijn. Voor deze toevoeging. Olmstein wanted the Weet monster. zo. And why is that? Ja, Every sowieso. good story needs a monster. A monster that the heroes can smite using the awesome power of the Necronomicon. There is just one little detail that is off. We're early, aren't we? Indeed. Only when the moon is full does Olmstein regain control over the Necronomicon. He set it up that way, and it is beautiful. Until then, the book is useless to you, while long have I studied its wicked pages. I know how to rein its chaotic majesty in. Oh, no. His eye in the sky, not yet fully open to our doings. Praise the Gibbous moon. My time to strike. You played us. Not quite. The story would have gathered us all here nonetheless, just a while later. Congratulations on overcoming all those obstacles so quickly. Nou, You inderdaad. should have taken your time. So Olmstein is an... Impress me. What is Olmstein? Alien. God. You. Dat denk ik niet. Nee, dat denk ik ook niet. Gaan we voor een god. A god. He must be a god. We are all messing with things that we don't understand. Speak for yourself, little fly. I have really had enough talk now. Last warning before they die. Okay. Here. Nou, we kunnen niet meer terug. Oké. Welcome back, old friend. So now what? You'll just become... Cthulhu! Devourer of souls! An end to this wretched joke of a world! Destroy the world. That's it? You either haven't thought this through or you're just bat crap nuts. Negotiating Bat terms, crap little nuts. fly. Yes, they're in control right now, up there in the moon. But once I stamp this world out, when just me and them are the ones left standing, What happens? appreciation for a mortal that became a god, for the pawn that broke the rules and checkmated the king. I have created life before, and I will destroy and then repopulate this world the way I see fit. Olmstein will never allow it. Start over from scratch, with an invincible god of death ruling over darkness, breeding my own ruthless kind, stamping out the weak. Nothing but chaos for years and years. Ik ben nog to steeds come. benieuwd of deze That man is not iemand is his die we al kind of gezien hebben in de story. game. Him and his kind will just abandon this wretched earth, move on to the next toy and leave this one to me. Time to become Cthulhu. Bo. Dat beest wordt slap ineens. De kat. Bo. Kitty. Ah. Shh, shut up, dummy. How do I stop those force fields? Forget those. All the underground volcanoes around this peak are rigged to explode. The detonator's got to be around here somewhere. Look for that. Blow up volcanoes, awaken beasts from mind control. Got it. On it. Kitty. Wat kan ik doen? Kan ik lopen? Nee. Butcher, cables. Oh. Jump on raised platform, cables. Cables. Quickly, hook up the detonator. It dies tonight.
Okay. Kan je selecteren wie het doet ofzo? Nee. Quickly, hook up the detonator. Maar misschien kan die man met uw stem... That's it. Kijk, That's the detonator. that's Shut the up. detonator. What? No! That's the detonator. Dus Oké. hier is de detonator. The detonator. That's it. There's the detonator. Kidda, right below you. Kijk. Alright, let's hope it makes a big enough splash. Not so fast, you verbose vermin. Unless you want to fry, you are not touching that detonator. No, no, no! Feel that energy crackling in the air? I've reached the final 3 phases of the incantation. World, prepare to meet Cthulhu! Cthulhu. We gotta do We something! moeten zeker wat doen. Ja, ja! Cthulhu vertingen! Damn it, damn it! Ja! Go come and We kunnen nu niks op dit moment. Yore Bithikasiyaha! Olmstein, where are you? Taranak Shog! Taranak Siya! Ja! Detonator. Ah, Kitty, She's the gewoon only doen. one that can move, but no, there's gotta be another way. Kan niet gewoon op het boek springen of op dat beest. Ja! Escape. Oh, hey. Go back the way you came, Kitty. It's the only way out. I failed you. I've dragged you along all over the Gaan we place onszelf and achieved opofferen voor onze nothing. kat? I ruined your life. Dat lijkt me niet, Couldn't toch? change you back. I lost the Necronomicon. Now this lunatic might turn into a god of death and destruction. You're innocent. Just run. Run as fast as you can. Now, Buzz, it isn't easy to admit this, but I've discovered some surprising things about myself since this all started. Run away? Sorry, but that's not my style. Time for... well, no time left. Bye. Kitty gaat ons gewoon opblazen met alles erop en eraan. Kitty is dood. Maar wel op de detonator. Wie is? Wajo. Kijk, ze krijgen een sign. Daar wachten ze op, hè? Een sign. Ja. Stupid little critter! Your sacrifice was for naught! It has not awakened! It has not! Oud. De echte Cthulhu. De echte Cthulhu, geen nep Cthulhu. Trek zo de vleugels eruit. Oké, kop eraf, hats. Hoppatee. No, little one. Come back, little one! Why won't you listen to me? Anders spring je gewoon even de diepte in. Dit is niet logisch. Nou, we gaan Kelly begraven natuurlijk, want we moeten nog even een emotioneel momentje erbij doen, terwijl de wereld vergaat. Not the soulless beast she wanted us to think she was. We're all gonna miss her, buddy. Met It's as if time stood still for her.
Een veertje. Olmstein! We hadden ook al die veren gezien in de slaapkamer waar Olmstein was. Ja. Olmstein is in de maan. Olmstein is in de maan. Wat? Dit is het. We worden gesequelbait. Wat een anticlimax dit. Verschrikkelijk. Oh nee, er gebeurt nog iets. De klok, de tijd stond stil. De tijd gaat door. Awaken, awaken. Awaken the beast. Oké. Awaken the beast. Wat betekent dat? Ja, dit weet ik wat het betekent. Maar omineuze muziek. Dit is een oog. Kitty! Kitty is the beast? Kitty is Olmstein. Kitty is Olmstein. Time to rock and roll! Oeh. Wajo. En nu gaan we opzoeken wie die klootzak is die die poortenpuzzel gemaakt heeft. Of het manager Cat. Maar dit is sowieso sequel bait wel, hè? Ja, echt wel. Male models dude, van die poster. Ja. Ik zie dat best wel wat mensen hebben... Nou, inderdaad. Meerdere rollen gespeeld. Zometeen komt Annoying Archway Puzzle Inventor. Die gaan we pakken. Kami Gibbous. Live guitars. Kickstarter, backers. Heel goed. Michael Valiant, dat was een tekenfilm goed. Lisa, Jamie Law. Bas van Manen. Bas van Manen. Hij is het. Bas van Manen. Ja, gaan we die dus wel Het kan niet anders dan dat het Bas van Manen is die hier dit heeft bedacht. Of Bonsai Lady. Ja. Bas van Maan. Tomcat. Of Frank. Ja. Lecubilius, daar staat hij weer, hè? Is dat ook een quern? Hier komen al die mensen die gekke aliasen gebruikt hebben om geld te doneren. 7130 Manuelium 79. Ja. Insert disc 2. Staan er allemaal bij, hoor.
staan ze, al die mooie namen. Rocky Boulder. Coder guy. All about pixels. Ja. Peter Piek. Snapperly. Peter Piek. Oh, Peter Piek, die vertrouw ik ook niet. Peter Piek. Het is zo wat, al die Nederlanders. Localization team. French, Italian, German, Spanish. Geen Nederlanders? Chinees. Quality assurance. Oh, zo meteen komt hij hoor. Archway Puzzle Creator. Polish. Testers. Wat een naam, joh. Ja, Marco 100 mark. Dat is niet duur. Liam Poisson, die heeft sowieso Fishman bedacht. Zet. Nou, wie willen we bedanken? Mom en Dad. Oh. Wish you were here. Oh, Space Quest Historians. Kijk eens aan. Those awesome guys. Awesome guys. Ja. Ja. Liviu. Our friends from Discord en Twitch. Nou, graag gedaan. Graag gedaan. No shoggles were harmed. Nou, dat is fijn. Ik heb mijn muisspeeltje weer terug. Maar ik kan hem niet bewegen. Dat is interessant. Ik heb de indicator terug. Ik kan hem niet bewegen. Ik heb een achievement gekregen. Where credit is due. Ja, dames en heren. We zijn aan het einde gekomen van dit avontuur. Ik zou zeggen, kennen jullie Bas van Manen? Zoek hem op. Vraag waarom hij de Archway puzzel bedacht heeft. Ja, of Peter Piek. Het is toch wat? Peter Piek, kom. Het is geen kerst. Ja, nou Marjolein, dat was het weer. Ja. Weer een avontuur ten einde. Wat vond je ervan? Ik heb nieuwe dingen geleerd. Ja? Ja, zoals wat Gibbous betekent. Oh, oké. Misschien komen we nog een keer tegen. Vooral op moet letten wat je kat meekrijgt van je leven. Nou, inderdaad. Nou, jij als eigenaar van een kat. 2 zelfs. 2 zelfs. Ja, nou ja, je hebt het gezien. Elke scheet wordt gehoord. Dat was het eerste wat Kelly zei. Klopt. Ja? Dus met deze wijsheid, dames en heren, elke scheet wordt gehoord door je kat, gaan we deze video beëindigen. Binnen het uur, toch nog. En dan hopen jullie weer te zien in onze volgende avontuur. Graag tot dan. En ja, later. Toedels.